Hallo, hallo daar. Het is Omayo Jorge Jid. Ik heb een nieuw verhaal om te delen in het Nederlands deze keer. Laten we praten over twee interessante Arabische woorden: boodschappen en profeet. We zullen ingaan op hoe deze woorden vertaald worden in het Arabische en wat ik denk dat ze echt betekenen. Maar eerst, laat me een beetje vertellen over bijnamen in mijn Somalische cultuur. We geven graag bijnamen op basis van uiterlijk of eigenaardigheden. Mijn bijnaam toen ik opgroeide was Tosh of glasoog. Ik heb grote glazige ogen en een talent om tot de kern van de zaak te komen. Dus mensen maakten grapjes dat ik alles kon vinden in het donker. Noemden ze me Tosh. Het irriteert me als een kind, want hey, grote ogen helpen toch niet in het donker. Toch vind ik het grappig omdat Tosh eigenlijk zaklamp betekent. Naarmate ik ouder werd, begonnen mensen mij te zien als een Komayo. In die huidige taal wordt Komayo gezien als een heks, maar in het oude Somalische betekent het een priesteres of een profeteres. Vroeger waren er meer begaafde priesteressen bekend als Komayoyin dan mannelijke priesteres. Tegenwoordig zijn vrouwen een beetje buitengesloten van de scène, wat die culturele verschuivingen weerspiegelt, maar hey, ik heb die heksachtige vibe of die priesteres persona omarmd. Grappen en al. Ha ha ha. Laten we nu in die echte deel duiken. Die ware betekenissen en vertaling van deze woorden. We staan op een kruispunt, klaar om deze belangrijke concepten te verkennen en te begrijpen in onze steeds veranderende samenleving. Laten we samen deze reis navigeren. Laten we ons verdiepen in het concept van ilm al-kalam in de islamische theologie, met een focus op die diepgaande aarde van het woord van God en de specifieke rol van nabis en rasuls bij het overbrengen van goddelijke boodschappen. Allereerst zullen we de etymologie van de term nabi in de Arabische taal verkennen. Het woord nabi is afgeleid van het stamwoord naba, wat nieuws betekent. Interessant genoeg voegt die Somalische taal, als die uiterlijke taal van die Afro-Aziatische familie waar ook het Arabische onder valt, meer diepgang toe aan dit concept. In het Somalische duidt het woord nab op het verbindingen of samenvoegen van gebroken elementen. Een overtuigende voorbeeld hiervan is te zien in het woord nabat, wat vrede betekent. Door na en bad te combineren, symboliseert het het herstel van rust na onrust, vergelijkbaar met de kalmte van de zee na een storm, of die herstelling van vrede na een conflict. Uiteindelijk belichaamt nabi die essentie van het samenbrengen van gefragmenteerde componenten, waarbij die handelingen van vereniging van woorden samenhangend wordt onthuld, om die ware essentie van goddelijke communicatie te tonen. Zo is een nabi een geïnspireerde figuur belast met het verduidelijken en harmoniseren van het woord van God door het samenvoegen van gefragmenteerde elementen. Verder laten we die betekenis van de Arabische term rasul en zijn afleidingen verduidelijken. Voorkomend uit het stamwoord rasala, wat te zenden of te versturen betekent, belichaamt rasul die essentie van een boodschapper die is belast met het verzamelen en overbrengen van goddelijke boodschappen. Als het wordt vergeleken met het concept van nabi, waar de nadruk ligt op het verbinden van gebroken delen, verschijnt rasul als een boodschapper die gefragmenteerde boodschappen assimileert om nauwkeurig die reconstructie en het begrip van Gods woord te faciliteren. Hoewel rasul gerespecteerde positie kunnen innemen bij het overbrengen van goddelijke openbaringen, overstijgt hun rol slechts die receptie en strekt zich uit tot die zorgvuldige verzamelingen en presentatie van samenhangende goddelijke boodschappen.
In wezen bezitten Rasuls de diepgaande mogelijkheid om de juiste volgorde van informatie samen te stellen en te verwoorden, en daardoor die samenhangende stroom van goddelijke wijsheid te verlichten. In essentie benadrukt het samenspel tussen nebis en rasuls het ingewikkelde proces van begrijpen, overbrengen en het behouden van de heiligheid van de goddelijke boodschappen, waarbij eenheid, samenhang en duidelijkheid worden bewoorderd in die overdracht van het woord van God. Zo, hip hip, hooray, we zijn bij het einde van mijn verhaal. Excuses als mijn Nederlands een beetje rustiek is, maar ik hoop dat je duidelijkheid hebt gekregen over waarom islam vaak wordt vertaald als betekenis van vrede.